Waar het ook rock'n'roll is, oftewel we hebben ze aan de lijn hangen als het goed is. Het evenement van de week. Een hele goede middag. Wij hebben inderdaad Theo aan de lijn hangen. Goedemiddag. Goedemiddag. Theo, jij bent een van de organisatoren van Koempelrock. Ja, dat klopt, ja. Koempelrock, hoe is het allemaal ooit begonnen? Het is 7 jaar geleden begonnen in de voetbalkantine van Voetbalclub Lindenhul. Daar zat ik met Jos Stevens en Sean Jansen een pilsje te drinken. En ik zei op een gegeven moment, god, ik vind dat we toch eens op Lindenhul iets moeten organiseren. Wat eigenlijk toegevoegde waarde ook hier voor ons op Lindenhul heeft. Ja, nee. Toen zei Jos van, ja wat denk je aan? Ik zeg zoiets als Urpop. Ja, zeg Sean, dat was eigenlijk niet zo'n slecht idee. Ja, en eigenlijk een week later kwam John Jansen van, god, we kunnen het hier op de Lindenhul, het voetbalterrein houden. Dus, Nou. Ja, zo is het eigenlijk ontstaan. Ja. Mooie Maar- locatie, moet ik zeggen. Ja. Maar dit jaar is het ook het jaar van de mijnen. Doen jullie zelf ook nog iets bijzonders daaromheen? Nou, we zijn bezig met scouting Dan Bosco en Jong Nederland om eventueel een mijnschacht te kunnen verwezenlijken bij de entree, wat ook bij de MP-feesten heeft gestaan. En ja, goed, de Koempel is eigenlijk ons het standbeeld hier van op de Lindenhul. Dat is eigenlijk ons monument, zou ik maar zeggen, voor Koempelrock. En mensen kunnen ook Koempel worden, heb ik gehoord. Ja, we hebben al jaar hebben we eigenlijk een actie. Dat je voor €25, dan krijg je een t-shirt, dus een collectors item. Voor ieder jaar een ander ontwerp, of een andere kleur een t-shirt. En voor €25 krijg je een t-shirt plus 5 consumptiebonnen. Is dat ook nog ergens op een website of zo te bestellen? Ja. Of is het echt uniek? Ja, we hebben een eigen website van www.koempelrock.nl. En als je daar eventjes naartoe gaat, dan staat het Koempel voor Koempels. Dat staat allemaal vermeld. Even een mailtje sturen met je maat. En dan wordt het vanzelf geregeld. Komt het allemaal goed. Nou, kijk, een hele mooie actie. En het festival, ja, er staan natuurlijk ook allerlei bandjes. Waar hebben jullie vooral op gelet bij dat samenstellen van die bandjes? Nou, helemaal in het begin was het natuurlijk een low budget wat we hadden. Dus we zijn eigenlijk een beetje begonnen met bandjes uit de regio. Dus iedereen wat een beginnende band was, kon eigenlijk wel spelen op Koempelrock. Eerst was het 1 dag. En uiteindelijk was het toch zo verwerkt. Dan zijn we dus naar 3 dagen gegaan. En toen hebben we het nog geopperd om daar een tribute night tussen te duwen en een lazy Sunday. Dus eigenlijk voor iedere dag wel een doelgroep. Met name jeugd, beginnende bandjes. Dus eigenlijk een beetje gevarieerd, hè? Ja. Ja, want jullie hebben ook een dance night, zag ik. Je hebt inderdaad grote bands die dan gecoverd worden. Kun je een soort namen noemen? Nou, we hebben voor de vrijdag, dat is voor het eerste jaar hebben we een dance event. Dat is het Pillar Dance Event. Daar hebben we als namen staan, dat is trouwens de vrijdag, van DJ EK, Remco Caliteros, de Morello Twins. En dat is absoluut de top. We hebben La Fuente. Nou. Ik denk dat dat inderdaad bij de jeugd wel... Ja, hier in de buurt is hij wel bekend, hè? Ja. We Voor hebben de een jeugd. low budget, of in ieder geval voor de jeugd hebben we het erg laag gehouden. €6,50 aan. Nou, dan kunnen ze in ieder geval erin. Nog ten laatste, waar vindt het allemaal precies plaats? Postcode, locatie? De locatie is op de Rozenlaan. Dat is achter het Rozenbos. Dat gebouw, zal ik zeggen, waar de scouting van Bosco zit en de Jong Nederland. Dat stukje veld wat er ligt, dat is eigenlijk de locatie van Koempelrock. Oké, en ja, je noemde net de website Koempelrock, maar hebben jullie ook een Facebook? We hebben ook een Facebook. Als je daar even op Facebook gaat en je tikt even Koempelrock in, dan zie je onze eigen Facebookpagina. En daar staat ook alles op voor eventueel die entry kaart van Pillar te kunnen aanschaffen. Kijk, ga die Facebook checken, ook koempelrock.nl checken. Ja. En we wensen u veel succes en veel plezier in augustus. Hey, bedankt voor dat we eventjes in de uitzending mochten zijn. Ja, Graag nu bedankt gedaan. voor de tijd. Veel succes. Dank u. Groetjes. Yo, Goed, hoi. hoi.